daar wel in een diepte-interview al. Wat zei? Kun je je voorstellen? Ja, nee, bekijk het maar. Ik ben de grote onbekende. Ja.
meer gevraagd. Maar wat is zo, ik wil eerst zakelijke mededeling maken. Hem alle gebeurd nog. Want ik ga je niet doen, het zijn niet betaald of wel, ik weet het niet. Maar je bent buiten bij in de zaal die dan geen buiten mag. En geen papier hebben om enkel simpels te krijgen en een broodmaaltijd. Als die geuzen naar binnen, dan moet ik graag dat ze even bij die beide vrouwen komen, dus ze zitten erachter. En hun hoe even uitdragen van hun. Ja. En als die consumptie komen die op, hè, dan kunnen we bij de camping erbij te blijven, een paar dagen hebben ze gezegd, die kunnen we dan munt krijgen, dat is gewoon makkelijker. Dus dan hoeven we niet met Jan te vertellen, maar dan gaan we bij muntje kijken en dan tegen we die gewoon niet. Je hebt al van die dingen op tafel liggen van de reunie, fjouwen en jongeren. Stoffelen die heb ik nog een meurden die moeten graag de film hebben van de reunie, fjouwen en 80. Altijd de geuzen binnen, die kan dat gewoon bij u bestellen. Die alles hier erop. Deze dag, die wordt goed wel opgenomen. En die kan we gewoon bestellen. Het zij bij Jassie de Boer, of het zij bij u. Ben er nooit nog vragen van je kan? Weet je wat komen? Oh nee. Het is minder warm. Zou dat kennen? Kom er bij bestellen. Ja. Is er nog niet een beetje vrede? Dat moet door aan die bij de vrouw, jij wil een bal even op het podium hebben. Jim kijkt. Er komen nog fjouwen hoor. Kom even verder. Hier is plaats. Onwijzingen zitten op de fjouwen meting die de organisatie bij de opzien aan staat. Nou wil ik al van dit plak neem een hartelijk welkom op deze dagen. Hopelijk namen je allen een goed zin maken. Dit wordt een zware reunie, dat Jim wil weten. Nou Jim leert u zegt deze keer net zitten. Goed 220 al meisjes, die hebben al in de oproep gehoord. En stelden u het niet te horen. En de eerste keer mocht ik elke op het welkom daarover. Terwijl mijn maat willen bouwen. Alleen er binnen 2 oren vrouwen die dus dat schiepen winnen. De vergrijzing van de platteland. Daarom kan mensen er vanzelf echt niet om. Zo hebben wij nog maar een bakkerij. Boodschap die behandelen is er niet meer bij. Morgen komt de SRV nog naar ons. En griepen bij de handen ons. Om van alles en nog wat in te slaan. Dat steeds in over de import van bedrijven en mensen. Alle jaren maar haar eigen mensen. Wij gaan nou een vegetarisch pensioen. Wie ziet dat toch?
En nog wel in de pastorie. Maar hij heeft nog net verkocht. Een bottenbakkerij, een antiekzaak, wat zit je ervan? En net te vergeten, het weinige winkeltje dan. Dan verzelt uw camping de wijde blik, dat het altijd drukte en vertier. Ja, het is je dikke verloren soms zien hier. Maar dat is toch overal zo, net weer. De ronde dat wij nog inzetten, is vermanningen van uw historie. Je hebt rekening en spullen leert, maar echt wat goed wie in het leven en wat verkeerd. Je barren wij op het Schoolplein, maken ruzie en haar elkaar echt wel eens klein. Je denkt wij onder uw binnenjaren kan alleen. Zo getekend, door we dan echt wel een beetje zeren. De tijd houdt geen schoft, wij weten het maar al te goed. Daarom binnen wij goed bij elkaar. Om alles van doel even op te halen als het kan. Daar komt de goed van Lauwer in zin. Ik wil nu besluiten met de laatste regels uit de bedankje van Sien wat Harm van Bouwgesjoegen in de Balsterkrant te zetten hier. Het wie die nader om de commissie alle eer. Wij sjoegen al uit, hopelijk naar een andere keer. Laat uw jood best werden en nu wens ik hem een mooie dag. Dank u wel. Neem hen op in de hand. Dit wil een baan is, hè? Dat is Sippie en dat is Jans. En dat ondertekent. Maar nog even praten, dan als je het woord leert voor het sketsen.
gaan we de volgende graag. Nou is het de bedoeling dat de wijntjes voor de wijntjes optreden zullen maar een liefstukje cabaret. Het gaat voornamelijk over de laatste 10 jaar, wat er in wijntjes omgeeft en vrolijk is. Ik wil even de namen. De namen zijn weer nog mooi worden. De eerste dat is Jan Oosterveld, Sjouke Plantinga, Jeen Bergema, Hilde de Boer Meijer, Antje Dijkstra Maus en Didi Valk Visser. En de muzikale begeleiding is in handen van Jantje Klinkstra. En we hebben nog één verzoek. Het geluid dat voor je vreselijke mensen beweging platen. En dan moet ik graag dat je heel stil door de niks van. Dus heel vriendelijk te doen, jongens, stil een beetje. Want er wordt een herrie met een niks van. Nou is het goed om het liedje cabaret te zetten van de wijntjes voor de wijntjes. Begin nou maar.
Wat kost het zo smol mee? Ik weet niet, gewoon 350. 150? Oh, dat is mijn visje. Denk je niet net? Kom nou, dat kan je niet van makkelijk betalen. Je kwam al eens oors, ik nooit van het horen. Nou, ik ken die allemaal niet zien dingen, hè. Zie je die linker niet? Nou, wat een grapje. Weet je wat niks verhoren is niet? Niks verhoren? Nee. Nou, dan wie het wel wat om in van mij, hè? Nou, zeg dat gewoon. Ik ben de rest en achter bij de potlands. Meeste wat is dit verhoren? Ja. Alle genaaien. Mooi haar, precies. Ja. Maar welke wijze worden nog bij de potwijn? Ja, daar ben je geen wijzes. Daar ben je alleen maar wat buitenlanders. Ja, wees, zelf. Dan ken ik je naar mooi en vertel ik mezelf. Gisteren, jongen. Oh, en dat is correct, maar al die jachthavens hier in de bibliotheek, die ben ik vast te doen. Ja, maar dat is nog niet gewoon een haartje bij de eigen wijntjes. Ga die nou net al gehoord? Nou, zo maar wel. Dat doet ze wel. Ik zou niet dit vertellen. Er is een schip mee, jongen, de bus net goed van. Er wordt er in je zak en niks die je erop loopt. Zal ik wel vertellen, beauty van de boot. Wil ik weer?
Hij zei ook in dat mensen zo van mij lopen dat hij het nou eens beleden mocht dat het havens dergelijke knap maken waren. Die boeren op knappen alles van wat nodig. Zo'n liedje in. Goh, zo'n mannen op de weg. Dat er hier nog een beetje in. Snap je hier nog? Van dat hebben we nog zien. Nee, die man die is berucht en beroemd. Van kranten, van de televisie. Ja, en daarbij komt Laaksem zelf natuurlijk ook behoorlijk in het ijs. Neem nou direct zo'n 20 van zo'n dag. Oh, maar ja, dat krijg je niet.
nemen waar het wolrenner is. Nee, wat? Harm Visser. Harm Visser van Wouwe Akker? En nee, Harm van Bouwke Sjoeken. Een wijzer op u. Nou, eens ophouden, zeg ze. Nou, die man die heeft die vorige rekening nog zo'n kruid naar de weg gebracht. Nou, is het dat bedicht, weet je? Nee, dat loopt niet. Ik geloof dat het iets met Sjerkenburg te krijgen hier of zo.
hier in de buurt omgeven. Ja, maar zonder de krant die ik wel gedaan, hè? Neem nog bij wel niks aan anders Bouke Post. Wat Bouke Post? Nou, fut. Wat? Daar ben ik weer mooi. En hier, in een fut. Ja, zo ga je hier dat zin. Nou, dan ga je toch morgen maar weg. Dan ga je in de put. En zeg, wie denk je nog op een roel van de rood? Oh, zit die nou ook al in de put? Dan kennen jullie je vis, jongen. Ja, ho even. Hoe het op de rol van de rood gaat, eigenlijk. Volgens mij bedoelen ze neefroer. Want die liep in zo'n dag al 24 uur hier bij de bakker. En neem nou eens van dan als Katrines eten. Nou, die ga je maar wat ik al ken. Nee. Maar dan is die al in de put. En nee, flink pikker hier meneer Ammenal aan. Dus doet het er nog even serieus. Ja, ik denk dat er nog altijd in die vraag worden. Elke week, hè? Nou, dat denk ik. Het is een honger
Waar moest ze daar helemaal? Dat hier dan ik wel wat dichter te wijken, niet steeds aan staan. Nee, maar zoals een speciale uitnodiging krijgt van zo'n filmgroep. Nou, dat weer voor figuranten en voor woorden die te belangeloos mooi werk in. Nou, dat weer. Ja, natuurlijk. Maar shit, hoeveel je dorpskrantje er dan niet? En oorszien bij dat verslag wel lees natuurlijk. Ja, ik lees het dorpskrantje. Ik niet. Dat is mijn interview, want ik heb wel hier, dan moet ik zelf de pas in, wat ik mag betalen. En wil je de deur spieren wat je net hebt van tegen gegeven? Ik lees abonneren, zeg ik dat nou? Nou, ik kan je dit ook vertellen. Ik lees het drukken van voren en achter en van achter naar voren, want je vroeg mijn boys en meisjes op heeft. Dus dat is altijd makkelijk. Zit hier en even niks. Is er een wel in die mind, nou? Nou, dat heeft wel niet kost, de verhaal van de klok, hè? Die rent nog maar ding. Dat is een hè? Dat is het. Maar, wat is nou toen nee, wat is het? Toen heeft het kabel. Wie heeft dat in de hand? Wat stiert er op zo'n kabeltje? Nou, dat is wel maar vrede, want die zit er altijd met kappen in. Oh, jongen, dat is van alles in er wel op. En neem nou eigenlijk iets te
dokter zit de muzzelaarprijs in het verzekerd. Maar en is die dokter die heeft een tekening erbij maken. Ja, dit zie je maar dit nog even rugzet. Dat is een volgende man. Maar je hebt nog niet ook wijkbaantjes van schoolmeesters, nou. Maar ik heb het was wel alleen wel het boeren zijn in het tak hebben. Ja, wees zuster, want ik ga je erop te lezen, er is een boer in Boys die het zelfs in Vleertuurbrief bewijs hebben. En hoor je, het moet zich weer bevet. Kennen wij die doen? Ja, best, maar die heeft alle rechthoors van een boeien. Nou, hier nemen dat correct voor de buurtbus. Maar dat is een uitkomst vanzelf, hè. En dat is niet al te duur. Toen ik daar net al recht viel van mijn heup, toen ik maar de bus naar een klein bosje en dan stak de boer op de buurtbus nog al eens stak. Slim, ja. Maar hoor je nog, komt dat busweg hoe snel? Nee. Oh, Nee, hè? Hij liep naast. oh. Nou, ik ga je niet even vertellen. Ik ga helemaal niet busbus in de horen. Ik ga allemaal de fiets op de hand van de week. En de horen op volgende week eigenlijk. Doe lekker uitje met de taxi. Ik snap niet, Jenny, dat is toch niet zo'n nijwater ding is. Samen was het zijn elektrisch, toch maar zo'n jonge ding. Zo stik. Nou, dat zou ik niet direct vertellen, dat is zo ik wil niet zoiets zelfstandig ben, maar wel dezelfde partij, ik dat doe ik over. Makkelijk, zo? Maar net als hij hier met de wortel. Maar als hij even snel zit, dan heb hij niet vol en extra aan die fietsers, maar ben ik er even op een zak. Dat valt dan wel in de mooiste. Oh, ik word er eerlijk in. Dus op die manier opgeschat, ik let nog wel eens even niet niks, hè? Ja. Ja, bedoelt ook dan die fietsjes die daar zijn mensen randje in de deur op kunnen komen, die prominenten. Volgens mij bedoelt het de bedenking. Ja, dat slaagt bij Boris, dat bedoelde het. Ja, en nog zal ik je vertellen, dat is er zo'n hele soort, die ben er ergens in Grauwlo, die ik was aan Grauwstraat, die heeft uitgevoerd dat het beslag bij Stalen is. Dat moest opvallen.
zo'n die dan ik kan vertellen. Vol bij de vrienden zitten. Nou, rekening maar dat niet altijd van mijn vrienden in berekening is. Ja, maar ook hiervoor kan ik niet meer. Ja, ik heb voor oude nieuws. Maar, hoe zit dat eigenlijk? Geen wij wel door? Hoe staat dit voor het Noord? Dat is me niet. Hoe kan je? Het hele Noord wordt er aan de dorpsvereniging gesteld. Ik heb het nooit los. Hoe komen we daar nou? Ja, meneer. Ik heb het eerste steek bij zo'n zo klein en doe ik niet ook af dat zoveel op het water nooit bekomt. Nou, de voorzitter nog maar net goed in, want als dat een stap bij de laatste liggen om te komen. Maar hoe denkt u nou? Zal ik hier nou wat vier even op? Ja, zuster. Ja, ik en ik van. Oh, ja.
We hebben de hele mini werken naar de muzikanten die hier voor het podium zien te spelen. En dat is Marjan Boonstra. En die wil even dit plak al eventjes tegen dankzij voor radio in de voorsprong. Kom je maar een beetje bij me. Ik weet het allemaal. Dit mensen, deze muzikanten hebben de hele beetje pensioen van muziek. En misschien wel de meesten net opvallen hebben. Maar het is hele leuke muziek op achtergrond. We hebben de Rob en de Rob dat weer beslist moeten worden. En een bedankje van al dit plak is op zijn plak, liggen mij. Wij worden ook net helemaal alleen van die hebben. We hebben een lidstaatfeestje van jongen. Heel hartelijk dank. Kom. Alsjeblieft.
Ja, Het is nu vrij om je onder het eten een paar dingetjes te vertellen. Familie met zat erop en zag gezellig dat er niet zit te wachten om dwaandeholder te worden. Een reunie is vanzelf ook verhalen vertellen, dus wat zal ik nog daarbij doen? Je hebt ook woorden nog vertellen. Maar dat we nou al hierbij nog zitten, ga ik nog een paar lietse dingetjes vertellen. Ik zal je net zo lang lastig vallen. Maar er zijn wat verhaaltjes uit Wijns of uit de omgeving die ik geen redelijk wil kennen, want het zijn verhalen van alle eer. Maar van wat ze net kennen is het wel aardig om te weten. Meeste verhalen met trouwens zo oud dat je de hoofdpersoon weer net meer kent hadden. Zag hier het verhaal dat je dus een dominee hier had die weer op Grieselijk geleerd. Hij weer zo geleerd dat er amper wist wat in het gewone leven spelen. Het weer wat een kamer, een studeerkamer geleerd. Maar dan wat, de man kwam een raar preekje en op een dag zocht er naar Heeg om te preken. Hij hier om het tractement die mij net benauwd, hij moest er wel eens wat bij doen. Maar hij wist amper bij het Heeg rijden en snijde de morgens betiet, zette er op een fiets, richting Snits. En er riep er wat om, maar de wijn die Heeg vonden net. Toen zei er een jongen in onderwoord zitten en hij stapte op, die jongen zit op de visje. En die dominee kreeg hem, daar stond ik zitten, weet je de wijn Heeg is. Hou weg, zei de jongen. Nou, zei die dominee met het harde hart. Ik wil alleen nog weten, als dominee zitten is, moet naar Heeg maat. Hou weg, zei de jongen, ik heb iets als het net. Jongen, zei de dominee. Zo onvoeg praat, dat stiert hij net. Als je die zak opstelt, jongetje, dan komt je net in de hemel. Och man, zei de jongen, wat zo'n jood ervan weten, al weet je in de hemel komen ken. Jood die niet eens weten hoe die in Heeg komen maar. Die dominee die hier een prommebeen. Een mooie prommebeen, maar dat is er van zo jeugd zelfs ik wel. En al die drie waar de prommen maar aan je zoen. De dominee op die twee jongens. En toen voor het tafel ik nog dat op een eerste de prommen haast drie wijzen zoen. Die dominee op vakantie zoen, 4 dagen. En het grief en morgen zelfs, want hij dacht als ik naast de brom kom, dan zit er net de prom in aan de wereld. En hij dacht er zo naar je en toen iedere val je daar. Hij had een knappe peel bij de timmerman, zet er een bordje op, zette dat bij de prommebeen in de tuin en schreef erop, God ziet alles. Mooi dochter. Nou zullen ze het net wegen en gaan die de prommetje van de been. En hij ging naar vakantie en 4 dagen later komt er weer thuis en die een prom in aan de been verzeld. En het bordje die omkeert en die jongens die erachter op schreeuwen, maar hij verklapt ons niet. Hoe dominee en pastoors bent er dezelfde soort verhalen, maar ik ben de meeste niet wat heet in ons jaar weer en niet u trouwens even bij de vorm van Bloem moesten. Zij er is een verhaal van de pastoor van Bakhuizen, net van deze, maar lang had er een pastoor in Bakhuizen staan die hier zong. Ja, dat weer wat bekend voor een pastoor, maar wie nog een keer zag. Jongen wil 15 hier en elke keer weer erom bent en die Bakhuizen zeggen ze er net met het knop. Maar boeten de parochie wist feitelijk niet in het vat. En die pastoor hoorde ik even wat stil houden. Alleen op een dag kundige de bisschop om niet zo'n beziek te brengen van een parochie. En toen ziet de pastoor er wat bij. Want hij riep achter de kapelaan en dan zei je de kapelaan, als die bisschop in aanstaan is, die vreemd en die jongen, wat mag ik dan zitten? Voor de kapelaan zei dat het niet een spalmaster is. Nee, zei de pastoor, ik lieg net in de bisschop, dat doe ik net heel. Maar hoe het woon moest, wist ik net en ze kwam hier uit de rier. En een paar dagen de wereldse vier, toen zei de huismaster, de bisschop komt er al om hier. Nou, dat weer wat. Nou, hoe het afval, dat het beeld van de patroon van een sjerk, dat die krijgt naar de schilder, dat ze opknapt worden. Dat de pastoor die pakt zijn zoon bij het schouder en hij zei,
door de kerk. En als die bisschop ernaast is, dan eerst maar op die lege console staan van dat beeld. Dus dat krijgt best een beeld. Maar de jongen die oud en wie is er nou om te snappen wat zijn eigen wet is. En hier kon nog doen om een bisschop voor de glorie te riepen. Dat hij vervoert in de kerk. En de bisschop komt bij de pastoor in de pastorie en ze nemen alle zaken van een parochie terug. En het wordt de hele morgen en het wordt de hele middag. En de pastoor dacht dan, als het echt vroeg, dan is in de kerk. Maar ja, aan het eind van de dag zei de bisschop, nou ik nog wel even in de kerk zitten. Oh, wij denkt de pastoor nog steeds wel even. Maar hij zette de man in de kerk en die rijden het hele gebouw terug en bezocht alles van boven en onderen. En onder wie ons die jongen daar stok stief stil op die lege console. En als de bisschop daar aan taai is, dan bezocht hij dat van boven en onderen en van links naar rechts. En dan zei de pastoor, man, wat ga je hier een onderivers mooi beeld. Je zoon zegt dat het echt is. Ja, zei de pastoor, dit kan ook eens jaar rijden, hè? Ja, man, zei de bisschop. Vertel me eens hoe lang hij dat beeld al. Och, zei de bisschop, hier een spuitje. Nou, dat ga ik nooit vinden, zei de bisschop. Ken je mij eens zeggen waar dat makken had? Jawel, zei de pastoor, en wie de hoorde net, dat ik zelfs maken. Man, zei de bisschop, je bent een keusner, dat niet net achter je zag. Ach, zei de pastoor, in die vrije tijd, dan piel ik wel eens wat. Oh man, het is een mirakel, zei de bisschop, wat je nog eens niet had, mij van mij, kon je een meisje. En dan zette de kerk uit. Ik is een houtziekapper wennen, de oude Pieter vinden. Die is in werk in de bos. En Douwe is hier erom bekend dat een onmeugend liever weer. Hij kon nooit een verhaaltje vertellen als hij liefde, de helft erbij. En ja, als hij daar zat de hele dag al in het bos kwam werk weer een hele tijd in kwam om te betekenen wat er de meeste nou bij wiesmeisjes hoort. En aan de andere kant kreeg het hem niet op. Hij weer in soorten van een goede jongen en ja, zien we weten dat knagen van al dat liegen en als er dan te dicht zien hier bij de pastoor in Bakhuizen, dan bezocht ik alles en alles op de wicht. Dat zijn kamer op een sneurde jongen bij de pastoor in de biechtstoel en zei, ja pastoor, het gaat over dat liegen best. Jongen, zei de pastoor, dat is wat mij niet. Nou, steeds maar, hoe vaak gaat ze licht? Oh, vaak, zei de oude pastoor, dat weet ik net. Ik had wel eens bezocht te tellen, maar ik ben net 4 keer bij de tel of niet. Nou, ik mag eigenlijk trek de touw van die zonden weten, anders ken ik die geen absolutie aan, zei de pastoor. Ja, zei Douwe, ik zoek wel pastoor, maar ik zoek niet weten hoe het gaan moest. Nou, de pastoor zei, weet je wat jongen, ik stel die deze keer nog zijn absolutie aan. Maar als je de vorige keer wegkomt, dan mag je eens al trek weten hoe vaak als lief hast. Wie is wat, Douwe? Je wist dat in het bos nooit om een stok verleden. Geen hinnen en ziek je een stok en hoor die bij die en alle keer. Als je de meester een leugentje vertelt, zet even een kerkje in de stok. Als je dan wegkomt de biet, ze neemt de stok bij, tellen we de kerkjes, bieden we krek hoe vaak als lief hast. En dan zit het Sjerk, of we er alle wieken een paar leugentjes al krijgen. Dat vind je wat, zei Douwe. Want hij die een goede jongen, hij voelde eens van oh. En Douwe zet grote moed een poes op. Giet je dagen letter. Je let op sneurt de jongen, nou die op de bietje west, daar komt Douwe nog onder. Een jerm vol prikken, ze kon amper in de dichtstoel. Oh jongens, zei de pastoor, is dat slim? Nee, zei Douwe, pastoor, als ik nog vers beginnen te tellen, ga ik de oren nemen. Want ik heb gehoord dat jij er al een kar vol staan. Oeh, net zei de pastoor, lid maar jongen, die komt Douwe absolutie. Douwe is lekker stoon. En zat wijs hier wat een mooi bidprintje voor hem maken met zijn naam kreeg in Latijn. Dan is die op bij Douwe. Bid voor de ziel van Dominicus Petri. Hij was een volhardend mens. Zijn deugden sloeg hij niet acht, maar hij heeft zijn zonden geteld.
Smakelijk eten.
zo ik al. Goeie Jelke. Ja, goeie, nou ja. Nou, hoe is het met hij? Nou, bestje. Ja, hoogste best. Oh, Ja, vind ik net wel wat zitten, hè? Best. mooi. Ja. Ja, ja. Ja, ik speel ik toch van een moment al. Zullen ze wel met die inkomen, dacht ik. Maar ja, toen kwam het mij in zin. Hè? Door hier stuurt vanzelfs controle van die operatiesponsor. Ja. Nou, wat zou je man weer wat gesprek? Oh, ja, bestje. Ja, hoogste best. Ja, kind, ik kan eens net al wat zitten, hè? Oh, Best. mooi. Had ik nou wat van Dijkstra, hè? Van waar? Dijkstra, hoe is het maar in? Niks. Nou, best, jongen. Hoogste best. Oh. Ja, kind, ik kan eens net al wat zitten. Nee, best. Ja. Als die vrouw die komt er maar in Duitsland had het dus. Tjoe. Nou, dat heb ik vanzelfs dat krijgt op die gild zitten van fascinerende peesbeker, maar slecht. Dat zit die season. Oors hier de sigaren. Nou, mijn goedetje. Maar dan kom je eens in mijn sponsors, komt nog even een slagje door de borden smeren. Hoe lang was het al nog je reclame rennen, jongen? Nou, chef, na de soemsverklaring, nog een 4 jaar zit in die contract. Ja. Maar goed, ik zelf. Ja. Ja, ik zit daar ook. Wie heeft het wat? Ja. Friesland beton, bewapend. Ik ga binnen in die school geven. Oh, spelen ze niet. Ah, die is kapot. Kijk eens hier. Zullen we iets spelen? Ah, slecht. Liedse poppen, die is net makkelijk. Waarom was toen zo'n feit niet? Is dat lekker of was het
met elkaar echt, wat die schuldig. Ja, maar ze mogen toch maar zo leren. En wat zo. Groeten tot vriendelijk, alle dagen op de fiets. In de tien op sissen, ons hartje nog zal niets. Spiegelbroeken mooi een t-shirt, was een volksnaam uit de tonen. Nou, ik krijg de basis Nee jongen, mijn vrouw is voort. Maar Dirk jongen, pak de stoel en ga zitten hier. Maak eens even zien. Hoezo joh, ik sta van. Ja, zit geen scooter op dak. Koppel op dak. Ja, Oh, nou, dat kan nou wel, maar dan moet net weer aan de baan krijgen. Je moet je er bij de pan nog hebben. Een koppel op dak. ja, een scooter voor de televisie. Oh, voor de televisie. Wat verlekkert dat ding? Dat ding dooft net, joh. Die krijgt voor voortflikkering. Zo, u flikkert alleen als ik hem op en over net zet. En anders hebben wij nooit geleerd. Nee, zeg maar Dirk, ik ben ik ontzettend. Wat hè? Seppen. Kanaal zwemmen, van het ene net op toren. Oh, je hebt toch dat kanaal zwemmen? Ik denk al, hij is om het even oud van weg. En toch stond dat maar dat onnozele kastje. Ja, Ze stellen de om te knippen. ja, Krijg je dan op een over net? ja. Het maakt net heel iets. Als je dat wil, ik wil wat van mij, maar ik laat de koortjes, toch? Maakt net heel veel. Ja, als je Dirk het ziet, zeg, ik wil me eens wat breder oriënteren, hè. Zeg, ik wil me wat opsluiten tussen fjouwen, morgen en vrije net. Dat maakt net. Nee. Nee. En hoe zegt dat al eerst dan? Hoe denk ik al je chef, Ja, als je bij het journaal kiest om de heren net hier op mijn hand. Nee, zeg, maar zeg, wat ik voordagelijks net schenk, zeg, dat neem ik op. Neem dat op. Ja. Dus wat sliepen er waar je net schenkt, dat neemt toch op. Ja. Als je zoals gestolen ik kwam, als je dan zegt, jongens, lauwer wat in die tuin van die om te verrotten. Nou, dat bij mij de mond wordt. Ja, daar had er maar al in. Ik ben al je hulp en bulten naar ik was jong. En dan had ik mijn skype nog. Maasje Dirk, maak eens even shit. Shit. Waar maak ik shit? Daar. Dit is RTL 4. Ja. Dit is RTL 5. Ken dat net op in je. Dit is Eurosport. Ja. Dit is niks. Ja. En dit is En nou. CNN. Nou, wie ik net zo vier mis. Nou, sure, en oh, en sure. En dit is TV. Wat hè? TV. Hé? TV. Zo spreek je dat uit. Dat is Frans. Oh, zei dat naar Gordon Daal is, nou. Ik dacht hij had een stukje in de neus. Nou, hoe daar stond hij dan maar die Franse taal. Oh, als je het in mij de gang maakt, hè. Zal ik zo hier en daar naar die stuurder en dan kan ik het geluid verstaan. Nou maar stoppen. Nou maar stoppen. Nou, zo, en dit is de video, hè? Wat? Dat is de video, zei ik. Oh. Zo, dit had ik vleen week opgenomen. Wat daar was, hè? Dit had ik vleen week opgenomen. Ja.
En dit neem ik nou op. En dan gaan we weksel in de weekpensioen. Ga zeker nou een kastje te binnen. Nou, dat is dominee zijn preek ik ook nog. Dominee zijn preek? Ja, dominee zijn preek. Ga je al zo'n week naar in kerkjes doen? Oh, maar je Dirk, dat wist ik wel. Ik bedoel, maar als er goed meer op dag heen, dan... Ga daar vaak heen? Nee, dat niet, maar wist wel je, dan komt jongen dit weer om de oren dingen daar ook. Nee, maar s'nachts heb ik het hoor. Was daar s'nachts heen? Nee. Oh, dat was goed was. Nee, Dirkje. Nee, ik bedoel Dirk, viszoks nou net prachtig. Ja. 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 Leg het mij op flint. Zo, ik ben nog een vrije vogel nodig hier en steek in met de wol. Maar doof is de vogel die niet al die net een vertiezen rekt. Nou, goeie jongen. Maar ook blinden, zaaien vlinden, het vader sloot volle minder. Al die flanken draaien en vertrouwen rijden. Zonder plan. Dus het schatten, zaaien, rotten, slaan de misken aan de racht. Om maar net te praten, vooral die jongen verlaten. Je wordt feest voor het nest. Onder je oom, om vis en vogel winter, om land, om bloemen, en de grien, de is ons een zonne liefde, onder je oom, Wat zie nou weer? Bieten? Bieten? Ach, zeer de stoot. Ja, ik zou die nog een bolle erachter in het hand. Denk niet eens. Dat lijkt nog steeds. Nee. Ik ben wel niet waar de tijd kwam, die gaat door de poten nog. Nou ja, goed, dan zeg ik van een grauwe stekjeeltje aan, hè? Ja. Dan mag je nou maar aan, sta je na je winkel die prijs wegbaren. Ja, zo moet het winkel ook. Goed, voor is baas, voor is baas. Kom maar naar de deur, kom maar naar de deur. Nou, kom naar even wel eens, hè? Ja, joh. Nou, een tijdje, nou. Ja, ik moet komen. Maar dan is veel met de noppen. Oui, je récupère là sur ta question. Was is los? Maar ik roep Frietje. Oh, ja. Frietje daar! Wat? Gauw komen! Ja, ik ben er nog in, hoor. Dan lijkt het wat zijn. Nou, en? Nou, dan steek niks meer. Dan, vous parlez français? Ah, oui, vous aussi. Oui, ja, voilà, mevrouw, madame. Oui, oui. Zit meine? Meneer Leclerc. Ja, oui, c'est bien. Oui. Ah, ja. Ja, oui, oui. Is de plek op camping voor 10 man en een kat? Die man en ik, hè? Nou, dat wil ik wel. Drink je wel, hè? Maar nou. Zo,
Acht zeilschip. Wij zijn blij dat we hem vrij hebben van hem uit al betijd, want je moet heel betijd de schroeven door, dan krijg je net een mens op het toneel en de meesten net in de vakantietijd. Wij hebben, en ik denk dat ik met name van de hele zaal spreek, genoten van je spelen en jongen. Er zijn hele mooie dingen bij, weet ik echt wat in zit. Als je paken daar zou zitten, dan denk ik ook wel net onder dieren. Want dan ga je net vol met de meldbedrijf van regelen. Maar een tweede tak valt tegen het maar. Dus behoort bloemen bij de kijk. Ik zou zeggen, heel hartelijk dank voor je spelen en jongen. En tot een andere keer. We hebben een blok op mij maar nog een keer. Goed bedankt. Er is nog een bosje bloemboer en dat is voor de man van de bloed en de muziek van de lucht. Menen als het even naar voren komt. Even niet lucht, dan heeft mij niet lucht, hè. Dus, dat is de man van de knappen. Dan ben we een van uw officiële gedeelte. En ik heb nog even een vraag. Is er nog een van de reorganisten die het eventjes gebeurd hebben? Kom jongen even naar voren. Wat heb ik een mooie mitsjehand en een prachtige jong. Jimmick? Ja. Daar wil ik nou zo graag het organiserende comité voor bedanken. Want wat hij hier met de werk kon hand om u dit alle hier te bezorgen. En ik denk dat hij nou net hier is om te bedanken, dan doe ik het heel graag. Want als je wend bent om wat te organiseren, dan weet je hoe werkend dat is.
Maar als je weet hoe plezier, als je mij en de oren je met die hand hebt, dan denk ik dat je er wel plezier in hand hebt om het te doen. Dan doe ik het voor het eerst in de box de kranten lezen, want die lees ik altijd nog. Toen dacht ik, daar wil ik heen. Dus het verlangen weer heel groot en ik denk bij een heel soort, want je bent een heel soort west. We hebben verschrikkelijk soort praten en ik weet niet of ik morgen nog praten kan. Maar in ieder geval, jong koek het wel. En nogmaals, heel hartelijk bedankt voor alles wat je in uw jong hebt. Heel hartelijk dank voor deze run. We hebben het graag gedaan. En maar een heel soort nog. Er is net iemand die het voort hoeft. Die het voort wil, die mag gerust voor het gaan. Maar het hoeft dus net. We krijgen nog een bandje te spelen. Dus wie het nog even douchen wil, die krijgt daar de gelegenheid voor. Elke die een tegen dank alvast voor de opkomst en voor de maaiwerk, want die geweldig. Het is heel mooi stil is. En tot een andere keer. Dank u wel.
Jongens, net aan! Dan kom ik uit. Hallo. Oh.
Ja, nou kom eens hier langs. Oh jee. Nee, Ali, je wink. Trouw. Kom maar. Hier. Je moet het niet eens bij ons. Zit die mensen
Maar die moet ik doen eigenlijk. Zal maar steken hebben? Ja. En je mem is de heren van. Ja, maar zou die hier? Nee, is hier.
Achteruit lopen dan.
Zeker weer aan. No, gaat er gaan.
Zet er op tegen, hè? Rechts, zet er niet op. Als je net erop. Rechts, open. Die honden even lang. De Mike Veenstraat. Ben je al compleet? We willen zelfs time-outs in laatst om de tactiek te bepalen. We hebben even een aantal in de ploegen. Ja. Even waarom? Dat die ploegetje ergens. Oh, ja. Deelnemers klaar, tijdbeneming klaar. Go. Nou, je wordt daar een gigantische kracht op oefenen. Dat ligt wel op benzen maar 20. En dan ben je de Mike Veenstra die er binnen. In de tijd van 16 seconden. Nou, we zullen hier nog even een tussenstand hangen, aan het eerste spel. Het is misschien wel aardig voor de deelnemers, of het publiek zelf. We hebben gewoon een storenbouw staan. Nou, ben je een keer naar een bepaalde tijd. Trainer even, hè? Nou, wat is de bedoeling? Je moet paasgewijs in de sek. Dus dan zit één soort van die zelf en één van die maat in de sek. En dan krijgen we dus een soort van ketting. Nou, wat is dan de bedoeling? Om zo aan de andere kant te komen en weer achter de finishlijn bij doel te komen. Nou, dan giet dus ik weer een tijd. En de snelste tijd dat jou er de meeste punten. Nou, dit is de bedoeling en dan uiteraard wat sneller. Nou, voor dit rode draadspel, het Utrecht race, wil ik graag voor Ian, de Mike Branch, die er aan de start heeft. Hield je dames te vlug? Dat komt die man. Klaar is zo goed is. Ja. Nog die man die erachter doet, die heeft het meer in komen. Mike Branch, je bent het heel hoor. No? Ja. Ik vroeg hem no? Die hebben ze echt opgelappen. Niks voor jou, hè? Jongen. Ja, die maakt het rakje. Maar dan wordt hij redelijk. Ja. Hey Weber, best wel eerpunt. Je wilt je er ook discussiëren wat de sterkste man in de wereld zijn. Nou, ze zijn deelnemers in positie. Dat mag niet. Bepaal je dat ding. Ik neem aan dat de boer wat leer is. Ja, als het probeert,
Al bijna best nog zo klaar hoor. Dat is net jouw. Deelnemers klaar. Kijk ben één klaar. Kijk in beeld. Ja, kijk ben één klaar. Goed. Kijk naar even klaar. Start klaar. Hey, Klasse Hagen, kom op! Kom op man! Klasse! Ja, maak het leuk. Dat zijn we. Vind ik allemaal leuk. Dit is het. Ja. Nou, de speciaal winnen. Blijf ze zeker aannemen. Nou ja, hij had het best wel snel. Johan 20 seconden, 10 seconden hoe de doorvangen. En dat doen we de eerste winst. Dit is nog met het misschien niet. Mammy is klein hoe het doen was, maar ik weet niet als het er al is. Nou, probeer je net met de vinger. En gaat bloed er maar op, Jantje. Oh! Ja. Tijd van één is klaar. Ja. Voor de finishlijn weer de slier. Dat is alleen in de koud, maar de hele slier met door de finishlijn. En dan komt er gewoon uit dat de slier bij precies naar de kettelvier, dus allemaal losnemen, dat makkelijker. Tijd van één is klaar. Henk. Start maar. En met hier van de blok op een slier zetten, hè? Nou, wat ik eerlijk zeggen, dat hier een persoon hier in de bosbouw zitten heeft, had ik hier natuurlijk maar een razend tempo. En die daar gelijk op. Oh, stop. Je hebt alleen een morgen. Ik denk dat de stapel heel belangrijk is. Die een hele groot leven, dan giet ik gigantisch mooi erin op. Die met een hele lopen. Iedereen staat achter de lijn. Ploegen klaar, tijd van één klaar. Start hem aan.
De McPrinsen hebben het speeltje won. En in de tijd van 1-11. Nou, de beste tijd. Yes.